Grote belangstelling joert voor de opleidings van het CIO's op het Jereveen op de Iependag hier. Hou vast. Denk om je houding. Ook de nieuwe circusopleiding die het in augustus uiteenzet presenteert hem. Het is de eerste circusopleiding op mbo-niveau in Nederland. We merken dat vanuit de circusscholen, de jeugdcircusscholen, dat er geen aansluiting is, dat er geen vervolgmogelijkheden zijn. En aan de andere kant, vanuit de HBO-circusarts in Tilburg en in Rotterdam, is er geen vooropleiding. Dus we denken alleen al vanuit die route dat er gewoon behoefte aan is. Circus is mijn leven, ik doe het nu vanaf mijn 7 en het zou voor mij geweldig zijn en voor heel veel anderen als deze circusopleiding van de grond gaat komen. Ik zit zelf al bijna 10 jaar op circus. En ja, ik vind het gewoon leuk om te doen. Het is mijn hobby. En ja, het is eigenlijk gewoon mijn tweede familie. De opleiding door het trein hier. Als studeren kunnen in het circus onder het werk, maar ook in sociaal-maatschappelijke beroepen of in de sport. Ook voor de opleidings van het CIO's is er een soort belangstelling. Dat toch blijken uit het tal studenten dat de laatste jaren naar een dip werd toename is van ongeveer 700 naar 1000. Dat komt nevens het CIO's omdat er door de crisis vaker gestudeerd wordt en om de opleiding goed inspeelt op de toenemende concurrentie. Ja, je ziet wel dat er in Groningen en Zwolle zitten hele goede collega-scholen in de sport. En we hebben daarin ook afstemming gezocht samen, want je kan beter op één plek het heel goed doen met een grote groep dan overal een klein beetje. Dus we hebben bijvoorbeeld met Alpha College ook afgestemd welke profielen wie aanbiedt. Dus zo proberen we van de concurrentie juist een kans te maken. Politie, daar gaan we!